La musica. Samen met anderen muziek maken, dat is heel erg leuk, dat is heel erg fijn. En toch hebben veel muziekkorpsen, niet alleen hier, maar in het hele land, problemen om genoeg leden te houden en nieuwe leden erbij te krijgen. Daarvoor is een initiatief wat al veelvuldig is gekopieerd door het hele land. Dat is het Nieuw Talentorkest. Mensen op wat rijpere leeftijd bewegen om samen muziek te maken door in een tijdspanne van een paar maanden in 10 repetities een soort orkest te vormen die samen welluidende muziek maken. Dat gebeurt hier achter ons, achter mij, bij Schunk in Hoensbroek, waar dus het Nieuwe Talentorkest Heerlen op initiatief van Flos Carmeli, Sint Gerardus Heksenberg en Sint Gabriel Hoensbroek, ik heb het dan over 3 muziekkorpsen dan, hier vanavond de laatste repetitie heeft gehad. En aanstaande zondag hebben die een afsluitend concert in het Cultuurhuis Heerlen. Als u dit ziet, is dat allemaal al achter de rug. Maar we vonden het toch erg leuk om jullie mee te laten kijken. En misschien brengt het jullie op het idee om ook nog eens wat aan muziek te gaan doen. Want dat is heel erg leuk. Henk Haan is de dirigent van het Nieuw Talentorkest. Henk, het hele gezelschap zit hier achter ons. Een man of 30 geloof ik. Hè? En die zijn 10 repetities geleden begonnen op 0. Nou, zelfs op 8 repetities op 0. En ze hebben dus 8 weken lang hebben ze 2 uur repetitie gehad. En ze hebben daarbij vanuit Schunk dus 2 gratis lessen gehad met de individuele leraar op het instrument. Maar dan komt er toch dit uit, dat is toch allerhand? Ja, het enthousiasme van die mensen, dat is ongelooflijk. Daar krijg je zelf als dirigent er ook energie van. En het is ook hartstikke leuk om dat te doen natuurlijk. Ja. Als je ziet dat de mensen zo enthousiast zijn en daar ook zoveel moeite voor proberen te doen, ook in de thuissituatie, dus dat ze dat thuis ook gaan oefenen. Ja, is echt heel hartverwarmend, moet ik zeggen. Uiteindelijk is het hele initiatief, het hele idee, heeft er natuurlijk mee te maken dat muziekkorpsen overal in het land verlegen zitten om nieuwe leden. Wat jouw klas betreft, gaat dat werken? Zijn de deelnemende korpsen, hebben leden erbij nu? Nou ja, er is een enquête geweest onder de leden van het Nieuw Talentorkest. Er geeft toch een bepaald percentage aan dat ze wel graag de binding naar de vereniging willen zoeken. Er zijn ook sommige mensen die hebben zoiets van, we hebben er kennis van genomen en misschien gaan wij op een andere manier toch ook verder op dat instrument. Maar of ze allemaal instromen in het orkest, dat is nog de vraag. Het is natuurlijk ook zo, Gabriel Hoensbroek, dat is een eerste divisie fanfare. De instap is daar ontzettend hoog. Als je dan Flos Carmeli neemt, de instap is een beetje lager. Dus die mensen die zijn eerder klaar om in te stappen. En dan heb je nog Gerardus Heksenberg. Dat is ook een gerenommeerd orkest. Waar ook de instap natuurlijk een stuk moeilijker is. Waarvan de mensen dit in 10 weken niet redden. Dus die hebben nog verder ontwikkeling nodig. En wij hopen als Schunk dat die mensen zich ook aanmelden om bij ons les te gaan volgen. Ja. Zo werkt het, hè? Ja. Het mes snijdt van meerdere kanten. Ja, maar ja, dat niveauverschil is natuurlijk ook nog wel een ding. Nu aanstaande zondag de afsluiting van het project, zeg maar, het concert in het Cultuurhuis. Daar heb je vertrouwen in? Helemaal. Ik weet hoe goed ze hun best doen om dit goed op de bühne te krijgen. Ze krijgen ook natuurlijk de steun van de buddies, van de hulpmuzikanten. Die zitten er dan ook tussen. Daar missen we nou een paar mensen van. Maar ik weet zeker dat gaat heel leuk worden, dat concert. Ja, ik verheug me er echt op. Dus. Veel succes. Ja, graag. Annemie hier naast me is buddy. Dat wil zeggen dat ze een medemuzikant, aspirant-muzikant ondersteunt en een beetje helpt. Annemie, jij bent van Sint Gabriel Hoensbroek. Dat wil zeggen dat jij van wanten weet. Dat zeggen ze wel, ja. Ja,
want dat is het van de korpsen. De dirigent gaf het ook al aan. Eigenlijk het hoogst aangeschreven korps van de 3 deelnemenden. Ja, dat klopt. Ja. Ja. En wat betekent dat? Je neemt iemand min of meer onder je hoede. Je probeert hem te helpen om het hele verhaal eigen te maken. Hoe verliep dat? Nou, het is eigenlijk een beetje het notenbeeld leren. Leren lezen. Wat staat er op het blad? Eigenlijk de rust, welke toonsoort en welke greep je moet nemen. Want ja, ze hebben natuurlijk in een heel kort tijdsbestek hebben ze natuurlijk heel veel informatie gekregen. En dat is natuurlijk best heel lastig. Als je bekijkt dat normale leerlingen op de muziekschool echt zeker een jaar nodig hebben om eigenlijk al een klein melodietje te kunnen spelen. En nu wordt het gewoon in 10 weken gerealiseerd. Ja. Dus dat is natuurlijk wel heel veel informatie. En het is best wel, het overgrote deel zijn best wel wat oudere mensen. Waardoor langzamer geschakeld wordt natuurlijk. En daar help je natuurlijk gewoon een beetje mee. Je zit naast mensen, je wijst aan waar ze zitten. Je geeft af en toe even, helemaal in het begin geef je ook echt aan welke grepen ze moeten nemen. Nu ga je er een beetje vanuit dat ze het wel al een beetje weten, want ze pakken echt maar een paar nootjes. Daar hebben ze de muziekstukjes voor opgemaakt. En daar ga je nu eigenlijk een beetje vanuit dat ze die greepjes nu eigenlijk wel weten na die 9 weken. Ja. En je hebt dat hele verhaal, dat hele proces nu meegemaakt. Denk je dat er voor jullie, voor Sint-Gabriël, talenten tussen zitten? Er zullen zeker wel talenten tussen zitten, absoluut. Ja. Maar is er ook al een concrete oogst te melden of is dat nog te vroeg? Nee, dat durf ik nog niet aan te geven. Nee. Ik zou het heel graag willen zeggen, maar ik denk niet dat het is een beetje te vroeg, denk ik. Ik praat met 2 bestuursleden van deelnemende korpsen, Flos Carmeli uit Heerlen en Sint-Gerardus, Reksenberg Heerlen, mevrouw Kirsten en mevrouw Isolde. Jullie hebben het als bestuursleden hier meegemaakt, het hele verhaal. Hoe hebben jullie het ervaren tot nog toe? Heel positief, leuk, gezellige sfeer, mensen zijn heel enthousiast. Ik sta er nog altijd iedere week van te kijken hoe ze het allemaal toch maar doen en voor elkaar krijgen. Dus heel leuk om mee te maken. Ja. Ja, absoluut. Hele enthousiaste mensen en ze leren heel erg snel en oefenen volgens mij ook heel erg vlijtig. Dus heel leuk. En hoe zit het voor jullie? Denken jullie dat jullie hier leden aan gaan overhouden? Want daar is het uiteindelijk om begonnen. Ja, dat hopen we natuurlijk wel. Het ligt er een beetje aan hoe het verder gaat, maar we gaan er wel vanuit dat er mensen blijven plakken. Iets blijft hangen. Ja, dat hoop je uiteraard, maar ik denk dat het daar nu nog iets te vroeg voor is. Want je hebt net je eerste fase die je afsluit. Mensen kennen de vereniging ook nog niet. Daar hopen we zondag bij het slotconcert natuurlijk wel een stukje verandering in te brengen. Dat we zelf ook met de verenigingen aanwezig zijn en ook zullen spelen. En dan denk ik dat de mensen die echt besluiten om door te gaan, dat die ook wel meer gerichter gaan zoeken naar welke vereniging past dat bij mij. En Maurice hier, dat is dus een van de deelnemende aspirant-muzikanten. Maurice, niet meer zo heel piep. Nog nooit een instrument gespeeld? 50 jaar geleden. 25 jaar geleden blokfluit begonnen. En jaren 5, 6 met plezier gedaan. En vervolgens gestopt. Dan ga je de puberteit in, word je een jaar of 13, 14. Dan heb je andere interesses, hè. Een andere fluit zeg ik altijd, hè. En ik vergeef het nog altijd niet dat ik toen niet verder ben gegaan met of saxofoon of met gitaar of wat dan ook. En eigenlijk pas weer op latere leeftijd, toen ik dit zag in de krant, had ik zoiets van, eens proberen of we het kunnen. Ja, dit herken ik heel erg. Ja. Je hebt dus je stoute schoenen aangetrokken, je hebt je opgegeven, je bent naar de repetities hier gekomen en hoe heb je het ervaren? In het begin had ik zoiets van, komt er überhaupt geluid uit? Maar ik moet zeggen, na 2, 3 keer, dan heb je het wel goed door, dan heb je de techniek een beetje door. En ik moet zeggen, de dirigent die doet dat heel keurig rustig aan beginnen.
En nou de laatste paar lessen komt er wat tempo in en merk je ook het leuke samenspel met iedereen. Dus ik ben blij ook dat er nou een vervolg op komt. Ja. Dus dat we door kunnen gaan met weer volgens mij een serie van 10 lessen. Dus ik heb een nieuwe hobby gevonden. Het krijgt een vervolg. Nog een keer 10. Ja. Oh, maar dat is nog steeds onder het mom van Nieuw Talentorkest. Hey, en heb je ook nou aspiraties om bij een van die korpsen te gaan bijvoorbeeld? Dat is wel de bedoeling, ja. Kijk, alleen blazen, dat vinden de buren misschien leuk. Maar je moet natuurlijk wel in een leuke groep moet je kunnen spelen. Dus of dat dan in een setting is bij een fanfare of in een klein groepje onder elkaar. Maar de bedoeling is wel dat ik me aansluit inderdaad wel bij een leuk orkest, ja. Hey, heb je ook een buddy? Is dat je buddy toevallig? Ja? Niet de vaste buddy, maar invalbuddy. ze zijn er wel altijd. Buddy, hoe doet hij het? Heel goed, ja. Echt, dat gaat heel goed. Moet ik ook zeggen. Is afgesproken werk of zo? Hey, jullie moeten weer beginnen. Ik ben pleiten. Veel plezier ook.